Yo mensen, leuk jullie kijken. Dit is een nieuwe video van Jinnama Gaming. En ik zit hier weer in mijn woestijnstadje. En ik ben Boek trouwens, even dat je het weet. Ik heb een tijdje niet meer geüpload. Echt sorry daarvoor, maar ik heb gewoon... Nou, mijn computer is helemaal naar de tering, zeg maar. En dat moest gewoon verholpen worden. Dus Windows moest opnieuw geïnstalleerd. En daarmee ook alle programma's die erop stonden. Voor iedereen die dit een beetje gevolgd heeft, deze serie. Ik heb wat shit erbij gemaakt. Zoals deze muur heb ik wat aangepast en ik heb het huis wat veranderd en het is allemaal minimaal, maar wat ik vooral gedaan heb is dat ik allemaal sandstone heb gemined en zo. En nou, hier zie je allemaal verandering en het wordt nacht. Voordat het nacht wordt wil ik ook iets laten zien, want ik heb het niet allemaal gecheat. Ik heb hier een hele mooie sandstone mijn. Ja, het is mooi hè. Het is mooi dat ik best wel werk van gehad, maar ik dacht dat ik ga niet minen als jullie er allemaal bij zijn. Dat vond ik zo lullig, dus vandaar deze mijn. Hallo? Hallo? Water! Hallo, ja. Water! Daarachter is allemaal water, daar kom je net... Nee, is vies. Oh, oké. Ik heb wel brood voor. Gaat het? Nee. Monsters. Overal. Ik moet veiligheid hebben. Kom dan gewoon hier, jongen. Eens in huis. Dat is een different dorp. Nou, acteert landje ben je wel, hè? Het ziet er niet uit. Wat? Pak jou. Weet, ga je het lava in? Weet je, zegt dat het niet uitziet. Oh, nee. Klopt. Heb je niet wat water? Ja, daar. Een fontein. Oh! Nou, ben je goed of wat? Oké, net had ik allemaal creepers die me dorp opbliezen, dus als je nou weer naar binnen komt, dan gaan we even... Oh, hey, hoe weet je mijn naam? Oh, mijn naamkaartje, ja tuurlijk. En, okay. En het feit dat wij in een Skype-gesprek zitten, maar los daarvan... Ja. Nou ja. Okay. Wat? Pittenkrank. Ik ga echt niet naast je slapen. Yes, sir. Yes, nee. Ik zie net dat ik zeg maar, ik zet het op mijn wekker. Ik vind het wel gewoon een beetje eng. Yes, sir. Ik vind het gewoon een beetje eng. In een andere kamer. Ik vind het gewoon, ja. Gewoon privacy, oké. Okay. Ik wil gaan recorden. Op dit moment heb ik gewoon 185 uur opgenomen. Opnieuw. Ja, kijk. Yo, dag. Klopt iemand op de deur? Nee, er klopt niemand op de deur, yes, sir. Dat is er. Nee jongen, je zit allemaal... Waarom de fuck? Wat is dit voor shit? Oh shit, niet die monsters weer! Oké, zijn hier nog meer zombies? Ik hoor ze wel en ik zie ze ook. Hey. Put. Ah, nee, ik heb een villager doodgeslagen. Kut. Ja, je zit die hier komt in de put. Nu ja, is de put die beest. Nee, die beest zit de hele tijd in de put. Daarnet zit er ook al een beest in de put. Je put is vergiftigd. Nee, het is gewoon donker. Hé, je zit XP in! Jesse, ik... Oh Jesse, je komt niet uit die put. Ik heb voedsel. Ja, en toen, hè? En toen. Jesse, 2. Nee, kom op. Ik ben... Oh, man. Wacht even, ik pak wel even sandstone voor je. Ik sla het stuk. Nee, dat doe je niet. Kijk, daar achter je. Ik laat het gewoon inzitten, want ik ben zelf ook een paar keer gepleurd. Dat is fucking irritant. Maar je put is nu wel vergiftigd en ik moet even douchen, want ik zit helemaal onder het gif. Je hebt echt problemen. Hey, mensen, het is wel heel leuk zo, want ik heb gewoon weer om mijn opdrachten voor jullie gekregen. Dus, wat is dit voor lijst dan? Dat zijn allemaal van dingen die mensen me gezegd hebben en je zei dat je mijn video's een beetje gekeken had. Dus dan weet je het al. Ja, maar... In de god blijven spelen. Oh ja, natuurlijk. Nou, wat is dit? Vertel. En ook, ik zal het even uitleggen voor Jesse, die zogenaamd niet weet wat het is. Als jij denkt van, hé, ik wil dat jullie dit gaan doen in de server, dan kun je dat zeggen. En dan ga ik daar maar een bordje voor ophangen met wat jullie moeten doen. En dat is hartstikke leuk en zo. Aha. En ik heb hier allemaal dingen en het zijn er een beetje veel, maar oké. Okay. Dus jij hebt mensen die dit kijken, zeg maar. Er zijn werkelijk mensen die dit kijken. Door jouw ogen heen. Nee. Ja. Jezus, stil. Volgens mij heb jij een probleem, jongen. Jij moet even naar een psychiater of zo, want jij hebt meerdere stemmen in je hoofd, jongen. Echt, problemen. Tot ziens. Alsjeblieft, ga weg, yes. Doe me lol. Oké, de eerste opdracht die ik nog niet genoteerd had, was maak een XP farm. Een boerderij!
ja, heel veel dingen die hierbij staan, die zijn gewoon heel moeilijk te bereiken. Omdat het gewoon heel veel werk is. Maar dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Je is gewakst. En dat was van TwanNL. Dankjewel. Je had meerdere dingen gegeven, geloof ik. Maar oké. Okay. Boek en Veer. Ja, dat vind ik niet heel zeggend eigenlijk. Dat is een Stone Summon, maar dit, nee, ik weet niet zo goed dat ik ermee moet eigenlijk. Een Sniper Tower. Even in naar de woorden van een spelchannel die het opgegeven had. Als stadsbescherming, dus ik doe gewoon een wacht. Toren. Wachttoren. Oké. Okay. Dat is dus van een spelchannel. Vind een mob spawner. Dat kan niet heel moeilijk zijn, denk ik. Vind een mob spawner. Oh. Spawner. Ja. Vind een mob spawner van Machojo 1000. En er was nog iemand die dat gezegd had. Ik weet nog niet wie het was, maar... Dat was wel, geloof ik. En dan heb ik ook nog maak een mob spawner. Maar dat is eigenlijk hetzelfde als een... XP farm, bedenk ik me net. Dus dat was van Rura. Dat heb ik ook op Skype. Maar dat houden we maar gewoon even bij XP farm. Om een beetje ruimte qua bordjes te besparen. Een kerk van Sandstone. Die was ook van TwanNL 1. Geloof ik. TwanNL 1, ja. Gewoon een kerk dus. Ik maak alles van Sandstone. Een kerk. Tweede verdieping op het gemeentehuis. Dankjewel. Dankjewel. Dat was zo'n biker pro street. Echt bedankt. Ik wilde dat heel graag wel doen. Maar niemand zei het. En daarom is het gemeentehuis vaak eens keer. Oké. Okay, tweede verdieping op gemeentehuis. Yes, wat ben jij gaan doen? Niks. Yes, ik hoor je typen. Het is vervelend. Ik heb niks gedaan. Okay. Ik weet wat. Hier. Kom, we gaan verder. Jesse, hier. Kijk eens. Jesse. Dan. Hier. Je mag minen. Holy shit! Ja, chill. Dan ben ik ook voor jou af, dat is ook wel prachtig. Ik heb er nog drie. Een piston deur. Oké, dan maak ik een piston deur. Piston. Zou ik dat goed? Ik weet niet hoe dat schrijft, maar dat zal wel. Deur. Dat komt uiteindelijk ook wel, maar dat is ook even weggelopen. Ik weet niet eens hoe je pistons maakt. Automatische farm. Oh, het piston deur was trouwens van Hexlaw. Je had al eerder al iets gezegd en toen sprak ik het naam goed uit. Ik weet niet of ik dat nog steeds doe. De volgende... The next comes in from... Mr. Teddy Bear ZZ, geloof ik. Of het zijn twee's, ik weet niet. Ik kan mijn eigen handschrift niet lezen. Automatische farm. Die had er nog niet. Automatisch farm. En ik weet ook niet hoe het moet. Moet ik even googlen of zo. Tenzij jullie nu kunnen vertellen hoe het moet. Automatisch farm. En nog één. Maak een achtbaan. Die vind ik heel gaaf. Komt van Leo Freelink. Leo Freelink. Maak een achtbaan. Oké, helemaal mooi. Ik ga even die dingen doen. En ik kies voor... ik denk toch wel... Ja, de stadsmuur die moet af. Dus ik ga gewoon verder met de stadsmuur. En daarna ga ik het gemeentehuis uitbreiden, denk ik. Jesse, wat ben je doen? Ik ben aan het rondlopen in uw stad. Oké, okay, je mag helpen. Kom, Jesse, kom. Oh, oké. Okay. Waar ben je? Ja, mijn laatste pickaxe. Oh nee, laat maar. Pak wat sandstone. Er zijn twee verschillende soorten sandstone trouwens. Jesse, pak nog niet alles. Eet, Jesse. Nee. Oké, we hebben hier dus een stadsmuur. En ik ga dit moet ook even af. Jesse, kom. Ja. Kom, Jesse, kom. Ja, ik ben er. Ja. Kijk, nou, wat had ik er mooi niet? Zo'n leuke muur. Aha. Moet hier ook zo'n... Jesse, je staat... Dat moet ik bouwen. Dat moet ik bouwen, jongen. Jesse denkt ook nuttig, zichzelf nuttig te maken. Jammer. Faal. Volgende keer bij het Jesse. Ja. Maar we gaan nu een stadsmuur bouwen. Ja, ik ga even die stadsmuur bouwen. Want ik wil het gewoon even wat uitgebreid hebben en zo. Oké. Okay. Maar zeg maar, ja. Ik ben een... ja. Ik, ja. Ja. Jesse, heb je nog... Jesse. Ja? Fuck. Wat is er? Je hebt gewoon die muur gesloopt. Welke muur? De ik heb niks. Ik heb ja, niks wel, er waren twee stukken weg. Jesse. Ik heb niks gesloopt. Jesse, je hebt alles gesloopt. Wat moet ik hebben? Wat heb ik gesloopt dan? Ja, ik heb het nou weer gemaakt. Wat heb ik niet gesloopt? Alles. Oh, shit. Oh, fuck.
doe ik wel even. Dat doe ik wel. Oh. Je mag hem ophalen aan de andere kant. Au. heb je hem al? Nee. Oh. Nou, er waren gewoon een paar dingen boven de deur weg. Was niet cool. Neem mijn zand. Niet jouw zand. Wacht even. Ja. Oh jongens, het komt gewoon uit. Geweldig. Love dish. Verbrandt het allemaal? Het is niet echt een ultiem systeem voor een... Nou, ik heb er 3 uitgekregen. Van de hoeveel ongeveer? 5. Nou, het kan ermee door. Oké. Nee, het komt niet uit. Ja. Nou, dan maar zo. Ziet er ook hartstikke... Oh, nou, moet je eens kijken. Wat leuk. Ik heb echt een woestijnstad gemaakt. Ongeveer. Jesse. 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 Ja, wat is er? We moeten nog meer stadmuur hebben. Ja, ik mijn. Oh, ja, dat is ook heel nuttig. Dat klonk sarcastisch, maar ik meen het wel. Want het is... Ja, ik wou het zeggen. Dat klonk best sarcastisch. Ja, maar ik meen het wel. Oké. Okay. Grapje. Nee. Nee, maar dat is wel nodig, zeg maar, want anders heb ik zo meteen geen materialen meer om mijn fucking stad te maken. Waar had jij ook alweer je TNT verstopt? Mijn TNT, dat zit in een kist in het huis. Ah, oké. Okay. Waarom? Jesse? Nee, niks. Jesse, we moeten eraan een TNT-kanon van maken, dat is een opdracht. Nee, oh, dat is sowieso wel wat opblazen, ja. Nee, jij gaat niet die mijn opblazen. Fuck. Wat is er? Ik vertrouw jou niet. Nou, is dat zo? Ja, dat is zo, ja. En dit komt allemaal wel goed. Nog een leuk poortje. Gaat hier ook een muur tussen? Ik wil een marktje maken, dat is zo awesome. Nou, ik heb een wol, hoor. Heb jij een wol? Ja, een zwarte. Stoer. Heb ik gevonden tijdens mijn reis. Wol. Ja. Ah, oh, je hebt schapen met je te vermoorden. Nou, eentje. Ja. Vind je dat stoer? Nou, ik dacht dat komt wel van pas. Ja. Nou, misschien wel, ja. Misschien wel. Ik heb ook nog wat wol trouwens. We hebben niet eens een beestenfarm, denk ik net. Dat is best wel erg. Ja, niemand heeft dat opgedragen. Nee. Stemmetje in je hoofd, vind ik wel raar, ja. Ik heb geen stemmetje in mijn hoofd. Jawel, die zeggen okay. Me tegen je, dat is gewoon raar, oké? Okay? Ja, oké, okay, ik heb niet altijd stemmetje in mijn hoofd. Soms wel. Wist het. Maar jij bent hier de burgemeester van dit dorp? Ja. Ik ben ook een fucking goede burgemeester gewoon. Hey, wacht Jesse, kom, we moeten slapen. Oh, oeps. Oei, dat is slim, man. Wat is er? Ik heb wat graan van je gesloopt. Je mag wel met de graan gaan wieden. Waarom gaan alle mensen opeens naar binnen? Ja, omdat het nacht wordt. Kom je ook? Oeh, dan komen de monsters weer. Ja, en beter kom je nu, want anders gaan we onze deuren kapot slaan. Oh. Dat is super irritant. Ik weet dat jij dat bed nog hebt. Volgens mij zijn ze ook gewoon bang in het donker. En dan zeggen ze, hey, we willen naar binnen. Maar jullie laten we nooit... En dan, ja, dan komen ze binnen. En dan slaan ze je. Per ongeluk. En dan, oh ja, mijn bed staat ergens anders natuurlijk. Oh shit, die knalt mijn hand. Holy shit. ik was zo blij gewoon dat je eindelijk op de kamer durft te slapen. Ik vind het best een goede theorie trouwens van mannen met die monsters dat ze ook gewoon naar binnen willen, maar ze weten niet hoe ze de deur moeten openen. Man. Ja. Ja, best legit. Hé, hey, maar mensen, dit is het eind van deze video voor nu. Ik zal het maar gewoon even zeggen, ik ben echt kapot moe, dus ik was niet heel erg spraakzaam. Maar dat komt gewoon helemaal goed, toch? Jesse, het komt helemaal goed. Ik ga zo meteen verder met het maken van een muur en zo. En zo. Aha. En we gaan gewoon een hele gek stap. Jesse, wat ga je doen? Oh, ja. Je bent een hele goede hulp, Jesse. Hele goede hulp. Dat weet ik. Dat is mooi. Maar niet zomaar hulp, hè? Nee, je bent een echte hulp. Ik ben geen hulp, ja. Je bent gewoon mijn eigen ding. Je bent een hulp. Oké, mensen, voor nu bedankt voor het kijken. Als je de video leuk vond, druk dan even op like. En voor meer video's en als je wil zien hoe het verder gaat met... even kijken, ik heb het al vergeten. El Gnimador. Dan subscribe op de channel. En als je nog ideeën hebt van, hé, dat moet je doen. Geef ze even. En probeer ook iets te bedenken wat ook voor ons
te doen is, zeg maar. Dus niet hele ingewikkelde dingen allemaal. Dus, voor nu, bedankt voor het kijken. En hopelijk zie je terug bij de volgende video. Adieu. Adieu.